Hallo lieve schatten van me, hier ben ik nog eens met een gewone Nederlandstalige video. En dit keer wil ik jullie de kleuren en de trend voor de zomermake-up van 2016 tonen. Dus als jullie willen weten hoe ik deze look heb verkregen of bekomen, gelieve dan te blijven kijken, want het start nu! Ik ga beginnen met de gezichtsprimer. Om te beginnen ga ik deze MAC, deze echte MAC foundation aanbrengen met een van mijn lievelingspenseelvormen. En ik denk dat dit een heel andere kleur gaat zijn en een heel andere dekking dan ik gewend ben. En eigenlijk zou je dus een haarband moeten aandoen als je dit aanbrengt, hè? Of je pruik pas nadien aan. En dan ga ik dit verder inwerken met deze vochtige beauty blender. Gerimpeld zoals altijd. Maar ja, de 46 nadert nu wel met rassen schreden. Ik word een oude doos. Oh. Nu het trucje van oogprimer. Niet alleen op je oog. Maar ook op de dunne huid onder het oog aan te brengen. Dus ik ga beginnen met een gewoon op mijn ooglid aan te brengen. En dan ook hier. En goed vermengen met de concealer. De dokter heeft mijn bloed afgenomen en ik had al bloedarmoede en dan neemt die nog weg. De logica er niet van in, hoor. Nu ga ik in plaats van mijn BB mijn Infallible 24 Matte nemen. En meteen alles afpoederen. En alles moet ook goed afgepoederd zijn, want het is warm weer. Plakkerig. Zweterig. Wat je dan ook nog hebt is, als je make-up zoals deze aanbrengt die zeer crèmig blijkt te zijn, als je die niet goed zet en je wil dan contouren of eender wat, gegarandeerd heb je miserie. Laten we eens kijken met een fluffige borstel. Dit zacht roze ga ik gebruiken als mijn transitiekleur. Zoals men dat zo mooi kan noemen, een transition color. En ik ga mij aan lichte, mooie, schitterende kleurtjes houden, want dit is bedoeld als zomers. En ik breng dit aan met een penseel dat eigenlijk van ditzelfde pakket is. En dat is gewoon het schildersetje. Maar die zijn zo heerlijk zacht. En die punt die gaat zo goed in je crease. En ondertussen kan je toch met de rest van je penseel, zoals je ziet, heel goed blenden. En ik ga
mijn volledig ooglid met dit kleurtje doen als transitiekleur. Nu ga ik mijn wenkbrauwen zachtjes bijkleuren, bijtekenen. Hun eigen vorm. Ik ga niet veranderen aan mijn wenkbrauw. Gewoon invullen. En vooral met de spoelie zo natuurlijk mogelijk maken en houden. Dus ik ga gewoon zachtjes mijn wenkbrauwen iets accentueren. Zo, voilà. Meer moet dat niet zijn om een mooie, natuurlijke look te hebben en te houden. Nu zou ik dat heerlijk mooi zacht roze willen gebruiken. Deze kleur hier. En gewoon aanbrengpenseel voornemen, plat. Omdat ik deze kleur echt intens in de crease wil brengen. En dat ze meer uitsteekt ten opzichte van die andere kleur. En dit kan je bevorderen door setting spray op je penseel te spuiten of gewoon een beetje water. Maar ik ga dit gewoon gebruiken zoals het is. En ik vind die kleurtjes fantastisch. Echt, deze zomer zijn de kleuren zalm, koraal, heel, heel subtiel, maar toch ook zeer aanwezig. Hiermee ga ik redelijk laag onder het oog. Er gaat een donkerdere kleur, een andere kleur overheen komen die dit totaal gaat veranderen. Het andere palet heeft een zeer mooi beige. Ik ga het mengen met het matte ernaast. Dus ik ga de twee mengen. Zo'n beetje mokka-achtig kleurtje. Prachtige kleur. Past mooi bij dit roze basisgedeelte. En om deze hoeken verder op te bouwen, dus de buitenste V eigenlijk, ga ik naar dit bordeaux en daarmee ga ik de buitenste ooghoek aanzetten. En alles goed in elkaar laten overlopen. Laten overblenden. En dit ga ik ook onderaan het oog, maar slechts 2/3 van de buitenhoek. Dus laten uitwederen op niks naar de binnenhoek van je oog toe. Mijn lievelingswit, dat jullie natuurlijk al enorm goed kennen, ga ik gebruiken om mijn binnenste ooghoek mee op te helderen.
Dit kan je ook gebruiken om onder de wenkbrauw een mooie highlight aan te brengen. Met deze looks voor de zomer kan je beter van aan je binnenste ooghoekje naar je wenkbrauw omhoog toe met een lichte kleur werken, terwijl we normaal gezien daar een donkere schaduw creëren waarmee we dan de contouring van de neus gaan doen achteraf. Maar ik wil me met dit echt baseren op de kleuren van het oog om aan te tonen wat deze zomer enorm in is. Ik ga geen zwarte eyeliner aanbrengen. Ik ga enkel mijn wimpers krullen en mascara aanbrengen. En wie mij volgt, weet dat ik een gratis weggeefactie aan het doen ben alweer. Ik doe dit een paar keer per jaar. En de eerste doos die ik eigenlijk bijna altijd in gebruik heb, is de tweede hoofdprijs na het echte Naked Palette nummer 2 van Urban Decay. Nu ga ik een contourborstel nemen en ik ga met de meest fluffige van mijn eerste palet de bronzer nemen. Toevallig zijn dit ook allemaal de kleuren die deze zomer enorm in zijn. Dus ik omkader mijn gezicht met die kleur. Zodat je echt een frame, een omkadering hebt. En dan met de iets kleinere borstel ga ik de blush nemen. Deze, een zeer rozige blush. Ik heb hem nog nooit gebruikt, maar het lijkt mij wel de kleur. En het is ook inderdaad de kleur om perfect deze oogkleuren tot hun recht mee te brengen eigenlijk. Nu, je kan ook nog je neus gaan contouren met een gewoon blendingborsteltje. En dan ga ik gewoon even terug, of je kan het hieruit nemen ook. Dus je hebt die kleuren eigenlijk zo'n beetje in al deze palettes. En ik ga met mijn neuscontour niet te smal, omdat mijn neus al heel smal is van zichzelf. Dan ga ik mijn fanbrush, mijn wireborsteltje nemen. Ik neem gewoon mijn eerste en dat is ook hetgene dat jullie kunnen winnen. Dat is de Perfect Finish, maar eigenlijk kan je daar je hele make-up mee doen. Dus hieruit neem ik mijn wit. En die gebruik ik als highlight. In plaats van eender welke zeer dure highlighter die je van eender welk merk kunt kopen. Dus dit neem ik gewoon als zongekuste highlight. Je kan valse wimpers aanbrengen, je kan zwarte eyeliner aanbrengen, je kan eender wat hiermee doen, maar ik vind met deze look
dat het zo zomers en zo mooi op zichzelf is dat dit niet meer nodig heeft dan een lipstick en dan nog wel ofwel in lichtroze ofwel in nude. Die is gewoon perfect voor deze kleuren. Een nude, maar met toch dat tikkeltje perzik in. Ja, perzik, roze, je kan het noemen zoals je wil. Maar ik vind het een zeer mooi kleurtje en daar zit dus inderdaad de bijhorende gloss in. Die ruikt naar fruit. Nectarines of zo. Ja, nectarine-achtig. Zo. Tot zover deze zomerse look voor 2016. Die kan je met blond haar, met zwart haar, met groen haar, met paars haar, met roze haar, met eender welke kleur. Ik heb nu een fel geel jurkje aan, maar je kan dit even goed met een zwarte cocktailjurk of met eender wat. Je kan dit doen zoals je wil. Maar dit zijn de kleuren die eigenlijk gaan primeren in 2016. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Als jullie dat hebben gedaan, gelieve te abonneren. En snel, want ik zou tegen de 21ste, wanneer ik jarig ben, 80 abonnees willen hebben. En ik zit nu aan... Gisteren zat ik aan 74. Er rest mij nog één ding om te zeggen. En dat is... My love for makeup is spread all over for you. En bedankt voor het kijken. En ik hoop tot de volgende keer. Dag!